Hartelijk welkom allemaal. Namens het bestuur, John, Boot, Wim Bak en mijzelf. Wat een festijn. Ik heb het een aantal jaren al zelf meegemaakt op de tribune tussen u. En ik mag dit jaar namens het bestuur het woord voeren, het openingswoord uitspreken en u welkom heten op dit fantastische event. Het is niet alleen vandaag. We hebben al 2 dagen achter de rug van mooie bijeenkomst, goede bijeenkomst. Een mooie keuring van jonge hengsten, zeer succesvol verlopen onder bezielende leiding van de nieuwe hengstenkeuringscommissie. 44 paarden zijn door naar de voorrijdagen. En we hebben gehoord dat het ook goed ontvangen is. Streng, maar rechtvaardig is er gekeurd. En dat is duidelijk gecommuniceerd. En dat is ook door iedereen ook waargenomen en gewaardeerd. Grote klasse, hoe dat gegaan is. En ik zal u daar niet te veel mee vermoeien, maar ik moet het toch heel even zeggen. We hebben een toch wel bijzonder roerig jaar gehad in 2025. Maar ik kan ook zeggen dat we het jaar uiteindelijk goed hebben kunnen afsluiten. Misschien heeft u erover gelezen, misschien heeft u er iets over gehoord. Aan het einde van het jaar hebben wij als bestuur en ledenraad tegen elkaar gezegd: als wij de vereniging op een goede wijze vooruit willen brengen, als we echt met elkaar willen werken aan het welzijn en gezondheid van het Friese paard, als we ons in willen zetten om dit met elkaar te blijven voortzetten en te behouden voor de toekomst, dan moeten we met elkaar de handen ineen gaan slaan. Dan moeten we met elkaar gaan samenwerken. En dat hebben we omarmd onder het motto: behandel een ander zoals je zelf behandeld wilt worden. Dat klinkt zo makkelijk, maar het is soms heel moeilijk. Ja, en daar mag best wel voor geapplaudiseerd worden. Want met die opvatting en met die instelling brengen we ons als vereniging vooruit. En er is geen enkel stamboek in Nederland die dit voor elkaar krijgt. Op deze wijze, deze passie, deze enthousiasme met elkaar te delen. We zijn uniek mensen met elkaar hoe wij dit doen. Ik geniet daar persoonlijk van enorm. Enorm. En we kunnen dit alleen maar doen ook omdat we met elkaar een hele strakke organisatie hebben. En ik heb het aan de lijve zelf ondervonden de afgelopen dagen. Ik ben zo onder de indruk van hoe onze mensen, hoe onze organisatie dit heeft aangepakt. In samenwerking met de stallen, de eigenaren, de trainingsstallen, bij alle voorbrengers. Maar ook vandaag de inspectie, iedereen betrokken hier. Het is echt gewoon bijzonder. En ik wil toch van de gelegenheid gebruik maken om, ik mag het misschien niet, Bert, maar ik vind toch dat ik het moet doen. 2 mensen zou ik toch heel graag even daarbij willen benoemen, omdat ik zoveel waardering heb voor hun tomeloze inzet. En ik wil graag van u een heel groot applaus voor Monique Amico en Alice Boy. Ze zitten naast Bert. Ze hebben de touwtjes strak in handen. En dat maakt dat het mogelijk is dat het zo goed loopt ook met elkaar. Ik wil ook graag stilstaan bij de stille groep. De groep die we eigenlijk niet horen. De groep die er wel is, maar die we eigenlijk niet zozeer zien. En dat zijn de vrijwilligers. Ik was hier gisteravond tijdens de grote show. Fantastische show. En ik heb in de coulissen gezien hoe daar 300 vrijwilligers met elkaar bezig zijn. Families, gezinnen, betrokken. Zoveel passie, zoveel enthousiasme, zoveel betrokkenheid. Ik heb er een heel, heel diep respect voor. Dank jullie wel. En tot slot zou ik graag willen stilstaan bij u hier aanwezig. Hier zitten heel veel Nederlanders in de zaal, heel veel Friezen in de zaal. Maar wees u dat hier ook vele internationale leden aanwezig zijn. We zijn een vereniging met meer dan 10.000 leden, waarvan de helft internationaal. En die mensen die reizen 2 tot 3 dagen om hier te komen, om hier bij elkaar met ons dit feest te vieren, die passie te delen. Maar die zorgen er ook voor dat die passie voor dat Friese paard ook wordt overgebracht naar het buitenland. Daar gaan onze paarden naartoe. Daar gaat het Friese paard naartoe. Daar gaat de Friese cultuur naartoe, dat wordt overgedragen. We hebben vele ontmoetingen gehad de afgelopen dagen met vele vertegenwoordigers uit de landen. En ik dank jullie voor jullie inzet en bijdrage
om dit mogelijk te maken. Want het is belangrijk voor het Friese paard dat we het internationaal ook kunnen uitzenden. Dank jullie wel.